de oertocht volgen we de veertjenesten van het Ameloon en Schiermonnikoog. In deze uitsturing zorgen we naar de vaargeul tussen Holwert en het Ameloon en de vertragings die daarbinnen. Dit is dus ook zo'n punt waar wij elkaar niet kunnen passeren. Dat we dan niet moeten zeuren om een beetje geld om die geul breder te maken. Maar het is heel sterk de vraag of we het met baggerwerk dan nog wel überhaupt kunnen realiseren. En nee, we hebben elkaar leren kennen op een vuilnisbelt. Vuilnisbelt zal hij zeggen, ja. we varen Joet met kapitein Willem Groenewold mee. Er wordt bijzonder leeg wetter voorspeld voor Joet. De kapitein moet goed opletten. Als het de hut vaart met te min wetter, dan kan het schip verstrinnen in de ondiepe geul. Wat is dat precies dan? Daar zit een kleine droogte in, die trekt een beetje de vaargeul in. Dan zuigt je het water tussen het schip en de wal weg en dan blijft hij altijd even hangen. Hier, dit punt? Ja. En dan halen we, het valt nu op zich wel mee, nou, als het echt extreem is, dan halen we even het vermogen eraf. Dan is die zuiging ook weer voorbij. Ernst Lovens zit in Holwert. Hij is morfoloog en hij houdt advies aan Rijkswettersteed oer de vaargeul. Wat is er nou zo bijzonder aan deze vaargeul tussen Holwert en het Ameloon? Het is op zich een hele bijzondere plek voor een veerboot om te vertrekken. Want we zitten hier vlakbij een wandtij, dat is eigenlijk het droogste deel van de Waddenzee. We willen hier dus, we houden hier de veerbootroute in stand en dat doen we door baggeren. En dat is noodzakelijk, want anders zou de geul hier direct verzanden. En dan is er dus te weinig water om te varen. Rond 1870, 1880 heeft hier een dam gelegen. Die bedoeld was om land aan te winnen tussen Ameland en het Vastenwal. En die dam die is al heel snel doorgebroken, dat was geen succes. De krachten waren te groot om die dam in stand te houden. En vanaf dat moment is de veerboot gaan varen op de restanten van die dam. En sinds die tijd is dat altijd zo gebleven en heeft uiteindelijk Rijkswaterstaat de dam versterkt. In de jaren 60 is hij ook nog een keer verlengd tot de huidige locatie waar hij nu ligt. En dat is daarmee de huidige vertreklocatie geworden van de veerboot. Ja, volgens mij bent u een klein beetje te vroeg. Dat is helemaal correct. Klopt. Maar beter te vroeg als te laat. Gezien dat we een aardig eentje moesten rijden, namen het zekere voor het onzekere. En vandaar dat we een stuk vroeger zijn als normaal. En dan nu nog eens met de boot dat die vertraging hebt. Ach, we hebben het mooi weer. Vorig jaar Texel gehad en dan nu Ameland. En Vlieland hebben we gezien. Vorig jaar ook, ja. En ons voornemen is elk jaar een eiland te bezoeken. Dus we hopen volgend jaar Schiermonnikoog en dan Terschellingen. Ja, we hebben ook jaren op een camping gestaan. Een seizoensplek. Ja, en we moesten aan een nieuwe voortent en we hadden zoiets van, nou, daar stoppen we mee en dan gaan we allemaal andere leuke dingen doen. Want Nederland is nog zo mooi, je hebt zoveel mooie plekjes. En vandaar is de overstap gemaakt vorig jaar om allemaal zulke dingetjes te gaan doen. Maar ja, op een gegeven moment als je een jaar of 15 op dezelfde plek hebt gestaan, heb je het wel gezien. Zal ik hem hier even houden dat jij eerst even een bochtje doorkomt? Ja, hij loopt bijna 8 mijl dus. Ja, oké, dan hou ik hem hier even voor de bocht. Ja. Dit is dus ook zo'n punt waar wij elkaar niet kunnen passeren. We kijken hier nu naar de vaargeul zoals die door Rijkswaterstaat 4 keer per jaar wordt ingemeten. Je ziet hier Holwert, de vertreklocatie waar we nu staan. En hier aan deze kant zijn de kwelders. En daar aan de andere kant van de kaart ligt Ameland, is Nes. Het meest wordt gebaggerd aan de zuidkant, dus langs de kwelders. Daar wordt zo'n 1,5 miljoen kubieke meter aan baggerslip jaarlijks weggebaggerd. Het is nu al zoveel dat, reken maar uit, er gaan nu ongeveer 600.000 passagiers naar de overkant. Als je elke passagier het zand en slip zal meenemen wat er uit die geul wordt gebaggerd, dat betekent dat je met ongeveer 6 aanhangers weer naar huis moet gaan. Dus voor iedere passagier zijn ongeveer 6 aanhangers vol met zand en slip nodig. Die worden uit de geul gehaald om de geul op diepte te houden.
we liggen nu nagenoeg stil. We moeten ook niet verder, want die andere boot komt eraan en hier is het net even wat breder dan bij die volgende groene ton. Dus dan houden we hem hier even totdat hij voorbij is en dan gaan we weer verder. Heb je er nou ook regels voor van wie nou eerst mag? Nee, we doen het gewoon in goed overleg. En welk schip het mooiste plaatsje heeft om even te wachten, die zet hem even aan de kant, om het zo maar te zeggen. Ja. Nou, daar in die bocht, dat is het ook allemaal smal en droog. Dus, en hier hebben we nog enigszins wat ruimte, dus dit is altijd wel een mooi punt. Bij Leegwetter treedt er vaak vertraging op, omdat het schip dan langzaam varen moet, om ongemakken te voorkomen. Voor toeristen net zo slim, maar eilanders balen de wol van. Nou ja, ik vind dat wij gewoon gezien onze enorme financiële bijdrage aan de staatskist, waarbij ik daar bijna durf te zeggen dat de Amelander, ik denk gemiddeld de hoogste belasting betaalt per inwoner van Nederland, dat we dan niet moeten zeuren om een beetje geld om die geul breder te maken. Lijkt mij redelijk. Maar waarom is het geen oplossing om de vaargeul een meter dieper te maken? Nou, voor de boot zou het een oplossing kunnen zijn. Maar het is heel sterk de vraag of we het met baggerwerk dan nog wel überhaupt kunnen realiseren. Nu is het al soms bijna ondoenlijk om de geul op diepte te houden. We baggeren al 5-6 dagen in de week. Als je hem nog dieper wil maken, dan zal dat exponentieel toenemen. Dan komt er wellicht nog wel 1 miljoen aan extra baggervolume bij. Ja, dus de vraag of je dat maatschappelijk ook wil dragen. Maar we krijgen een postafsnijding. Nevens deskundigen van Rijkswettersteert is het ondoenlijk om de vaargeul nog breder en dieper te maken. Een ooridee is een bochtafsnijding. Een natuurlijk ontstaande kwartere route iepenbaggerje en dan meer rug terugvaren. Hier zou dan die bochtafsnijding komen? Ja, klopt. Ja. Als je naar die groene ton kijkt, dan zie je daar nog net een kopje zand boven het water uitsteken. Het is nou opkomend water, dus het staat snel weer onder water, dus je ziet het nog net. Maar als je die lijn doortrekt, zie je heel in de vette een rode ton, nou rechtdoor, stekend, ongeveer 1 kilometer lang, dat zou die bochtafsnijding moeten zijn. Dan haal je de lus eraf die hier zo naar links loopt. Zie je de rode tonnenlijn en de groene tonnen, die haal je eraf. Dus uiteindelijk bespaart het ongeveer 1 kilometer totaal in vaarlengte. De uitvoering van dit idee moet binnen een jaar plak vinden. Ja, we hebben eigenlijk altijd wel wat probleempjes gehad, want toen ik hier begon in 2002, toen lagen de ondieptes andere plaatsen. Dus het ene jaar is dat stukje slecht van de geul en 5 jaar later is het ergens anders. Ja. Nee, we hebben elkaar leren kennen op een vuilnisbelt. Vuilnisbelt zal hij zeggen, ja. Wij komen uit de glazen stad vandaan en mevrouw werkte toen als meisje zijnde in een woning tussen de warenhuizen, tussen de kassen. En ze moest over de tomatenvuil van de ene tuin naar de andere tuin. Ja, en toen heb ik een afspraakje met haar gemaakt. Zodoende heb ik haar op de vuilnisbelt leren kennen. Toch? Ja. Ah, je zag me af en toe al voorbij fietsen. Ja, dat is waar. Langs de kassen. En Maar, toen was je wel zoiets van, nou, die wil ik wel een keer uitnodigen. Maar toen heb ik je niet als eerste leren kennen. Nee. En toen zag u een hele stoere man op een afvalbelt staan. Kijk, ga door, ga door. Ik denk, nou, dat kunnen we wel eens een keertje proberen. Ja, en zo is het gekomen. En het is altijd bij elkaar gebleven. Ja. Ja. 43 jaar. 43 jaar kennen we elkaar, 40 jaar getrouwd. Het is wat. Een tweeling gehad en nu 3 kleinkinderen. Dus druk, maar heerlijk en gezellig. Dit is de kaart van 1972. Ja. Dat is de Steiger Nes. Dit is Steiger Holbert. Vaste gegevens, die dingen die verplaatsen niet. En dan is dit de geul. Nagenoeg 1 lange rechte lijn. Zo, dit is dan de recentere kaart. Dat is Nes, Holbert. En dan gaan we daar hetzelfde stukje en dan komt hier een slinger in. Die gaat daar weer heen. Dus die bochten worden steeds groter en dan wordt de afstand ook langer. Want bij 72 dan gingen wij nagenoeg recht. Het wordt alleen maar erger. Ja. Komende waasje helpen we mij om de bereikbaarheid van het Ameland.
We verzetten dan met hulp van baggeraar Van der Lee een hele scheepslading vol met waardslip. Hoe doet dat een vaargeul onderhouden? Hier zijn we eigenlijk constant bezig om de boel op diepte te houden. Omdat het hier gewoon, hier vraagt het veel energie.